Is pizza met ananas echte pizza? Wat heb je besteld? Mijn favoriete pizza. Ik zie ananas. Ja, en ook ham. Dit is een ramp. Nee, dit is heerlijk. Fruit hoort niet op pizza. Waarom niet? Het is tegen alle pizzaregels. Het maakt pizza juist leuk. Italiaanse koks huilen nu. Ze horen ons toch niet. Warme ananas is niet goed. Zout en zout zijn perfect samen. Pizza moet simpel zijn. De zomer mag kleurrijk zijn. Jij bent onmogelijk. Jij bent veel te serieus. Eet hem dan alleen op. Proef nou maar 1 stukje, meer niet. Nooit. Ben je bang? Ik ben dapper. Bewijs het dan. Goed, 1 hap. En? Het is niet zo slecht. Dat wist ik. Vertel het aan niemand. Je geheim is veilig bij mij. Zelfgemaakte limonade. Laten we verse limonade maken. Leuk, ik heb dorst. Pak eerst de citroenen. Deze gele zien er goed uit. Ja, die zijn perfect. Wat hebben we hierna nodig? Verse muntblaadjes. Ik hou van die geur. Laten we ook wat bessen toevoegen. Aardbeien of blauwe bessen. Laten we allebei nemen. Dat ziet er mooi uit. Pers nu de citroenen uit. Dat kan ik doen. Pas op voor de pitten. Oké, zal ik doen. Goed zo. Doe er wat suiker bij. Niet te veel, toch? Klopt. Een klein beetje. Nu het koude water. En veel ijs. Ik hou van extra veel ijs. Roer goed. Het ruikt zo fris. Klaar om te proeven. Ja, ik kan niet wachten. Hier is je glas. Wauw, het is heerlijk. Ik hou van dit recept. Laten we het morgen weer maken. De strijd om het laatste ijsje. Wacht, ik zag het eerst. Nee, we waren er tegelijk. Ik wil dat ijsje. Ik ook. Ik heb de hele dag gewerkt. Ik heb de hele dag gestudeerd. Kantoorwerk is heel zwaar. Kwantumfysica is nog moeilijker. Ik verdien een beloning. Mijn hoofd heeft nu suiker nodig. Ik kan meer betalen. Geld is niet alles. Ik geef je 2 chocoladerepen. Ik heb al chocolade. 1 bioscoopkaartje. Ik wil een ijsje, geen film. 3 bioscoopkaartjes. Nog steeds nee. Morgen een lekkere koffie. Alleen met een ijsje erbij. Jij bent moeilijk over te halen. Dat heb ik van mijn professoren geleerd. Laten we het aan de verkoper vragen. Hij ziet er half slapend uit. Meneer, wie krijgt het laatste ijsje? We hebben uw beslissing nodig. Help ons alstublieft. We wachten al heel lang.
Misschien moeten we het delen. Goed. De helft voor jou en de helft voor mij. De eekhoorn wil ook mee eten bij de picknick. Dit is een perfecte picknick. Het weer is heerlijk. Ik hou van dit rustige bos. Wacht. Kijk daar. Is dat een eekhoorn? Ja. En hij ziet onze mand. Hij ziet er heel nieuwsgierig uit. Hij komt dichterbij. Volgens mij wil hij eten. We hebben noten en fruit. Hij kijkt naar de noten. Hij is helemaal niet bang. Nu is hij nog dichterbij. Hij kijkt naar ons. Zullen we hem iets geven? Misschien 1 nootje. Alsjeblieft, kleine vriend. Hij heeft het nootje gepakt. Kijk hoe snel hij rent. Wacht. Hij is gestopt. Volgens mij kijkt hij naar ons. Misschien wil hij er nog 1. Leuke poging, kleine eekhoorn. 1 nootje is genoeg. Nu gaat hij weg. Hij ziet er heel trots uit. Net een koning van het bos. Met 1 klein nootje. Onze picknick is weer veilig. Tot de volgende eekhoorn komt. Detectivezaak. Wie heeft het midden van de watermeloen opgegeten? Emma, we hebben een groot probleem. Wat is er gebeurd? Kom snel naar de keuken. Waarom kijk je zo serieus? Kijk in de koelkast. Ik zie de watermeloen. Kijk nog eens goed. Oh, er ontbreekt iets. Het zoete midden is weg. Dat is heel vreemd. Dit is een misdaad. Misschien was er een watermeloendief. Echt? Door het raam? Alles is mogelijk. Ik heb een lepel nodig. Waarom een lepel? Ik ga naar vingerafdrukken zoeken. Jij kijkt te veel detectives. Het vertrouwen in de familie is weg. Ik weet van niets. Leg dit dan maar uit. Wat moet ik uitleggen? Rozensap op je wang. Oh, dat had ik niet gezien. Het bewijs is duidelijk. Goed, ik heb het midden opgegeten. Dat was het lekkerste stuk. Daarom heb ik het gekozen. Bel me de volgende keer eerst. Afgesproken. De volgende watermeloen delen we samen. Bessen kopen op de markt. Goedemorgen. Goedemorgen, waarmee kan ik u helpen? Ik wil graag aardbeien. Ze zijn heel vers. Heeft u ze vandaag geplukt? Ja, vroeg vanmorgen. Ze zien er prachtig uit. Proef er maar 1. Hij is heel zoet. Fijn dat hij lekker is. Hoeveel kosten ze? €5 per mandje. Dat is een goede prijs. Dank u. En hoe zit het met de frambozen? Die zijn ook vers. Waar komen ze vandaan? Van een boerderij in de buurt. Ik hou van fruit uit de buurt. Veel mensen wel. Ik neem 2 mandjes. Goede keuze. Mag ik er nog 1? Natuurlijk. Mijn familie houdt van bessen. Neem dan dit grote mandje.
Perfect. Dank u. Graag gedaan. Nu is mijn mandje vol. Fijne dag. De geheime kunst van een watermeloen kiezen. Goedemorgen. Ik zoek de beste watermeloen. Ze zijn vandaag allemaal goed. Dat zullen we nog wel zien. Wat doet u? Eerst luister ik goed. Luistert u naar watermeloenen? Elke goede watermeloen heeft een eigen geluid. Dat klinkt grappig. Kijk nu naar deze strepen. Ze zien er voor mij normaal uit. De strepen vertellen een verhaal. Ik kijk alleen naar de weegschaal. Dat is niet genoeg. Wat komt hierna? De droge stiel is belangrijk. U kijkt echt naar alles. Dat kost geduld. En nu? Ik fluister even tegen deze. Praat u tegen fruit? Ik test zijn karakter. Dat heb ik nog nooit gezien. Dit is de perfecte. Weet u het zeker? 100%. Laten we hem opensnijden. Doe maar. Wauw, hij is zoet en rood. Ervaring liegt nooit. Leer mij alstublieft uw geheim. Verse groenten voor een zomerse salade. We hebben eerst tomaten nodig. Deze rode zien er perfect uit. Ze zijn een beetje duur. Goede tomaten zijn het waard. En deze goedkopere? Die zien er niet vers uit. Goed, dan nemen we deze. Nu hebben we komkommers nodig. Ik heb mooie gevonden. Ze zijn vers en groen. Hoeveel zullen we kopen? 2 zijn genoeg. Hebben we kruiden nodig? Ja, verse peterselie. Ik hou ook van dille. Laten we allebei kopen. En kaas? Feta is de beste keuze. Ik wilde een andere kaas. Feta is perfect voor salade. Jij wint deze discussie altijd. Omdat ik gelijk heb. Ik ga vandaag niet discussiëren. Dat is een slim idee. Ons mandje is bijna vol. We hebben nu alles. Ik kan niet wachten op het eten. We maken een grote salade. Die zal heerlijk smaken. Vanavond wordt het heerlijk. De watermeloen was veel te groot. Deze watermeloen is perfect. Hij is ook enorm. Ik kan hem dragen. Heb je hulp nodig? Nee, bedankt. Weet je het zeker? Ja, ik wil hem niet delen. Dat wist ik. Hij is helemaal van mij. Hij ziet er heel zwaar uit. Hij is een beetje zwaar. Nu al moe? Ik rust alleen even. Dat is al de derde keer. Deze reus wordt steeds groter. Watermeloenen groeien niet zo snel. Mijn armen worden steeds zwakker. Ik kan nog steeds helpen. Nee, ik ben sterk. Je bent ook erg moe. Misschien nog 1 pauze.
De watermeloen ziet er ontspannen uit. Hij wint deze strijd. Laat mij één kant dragen. Goed, maar jij krijgt geen watermeloen. Daar praten we later over. Dank je, mijn vriend. De groene reus is bijna thuis. We zijn er eindelijk. Koop de volgende keer een kleinere watermeloen.